Welkom bij deze nieuwe aflevering van de Cultuurketting. En voor deze uitzending heb ik uitgenodigd Alice Huis. Dag Alice. Hallo, Peggy. Om Hoe te is beginnen, het? voor de mensen die niet weten wie je bent. Wie is Alice Huis en wat doet ze? Ik ben een maker van mozaïek. Ik doe dat al een jaar of 10 als hobby, naast mijn werk. En ik ben er wel veel mee bezig met mijn hobby. Maar mozaïek, wat moet ik daarbij, want zijn het dan schilderijen of gaat het verder dan dat? Mozaïek kun je maken op een plat vlak. Gewoon op een plankje bijvoorbeeld. En dan krijg je schilderij wat je aan de muur kunt hangen. Maar je kunt ook mozaïeken op allerlei voorwerpen. Bollen, harten maak ik veel. Je kunt van alles verzinnen. En dat vind ik ook het leuke eraan. Je leert je fantasie de vrije loop. Ik heb bijvoorbeeld eens een keer een eend gemaakt. Of een kikker. En daar mozaïek je dan op. En dan krijg je iets heel eigens. Gewoon helemaal je eigen bedenksel. Ja, precies. Nou, leuk. Het klinkt hartstikke leuk. Ik kan niet wachten om wat van je te zien, maar dat komt straks natuurlijk. Hoe is deze tijd voor jou, Alice? De coronatijd, als het gaat om jouw kunstenaarschap? Ja, qua kunst, er gebeurt natuurlijk nu niks. Ik geef, op andere momenten geef ik wat workshops. Maar ja, dat kan natuurlijk niet nu. Verder is het vooral dat ik in de zomer actief ben met mijn hobby. Met kunstmarkten en dergelijke. Dus daar heb ik nu nog niet zo'n last van. Ik kan gewoon thuis verder aan de slag met waar ik mee bezig ben. Ja, de workshops vallen dan weg. Ik hoop dat het na de zomer weer allemaal op gang komt. Ja, en zoek je dan het online gebeuren nog een beetje op? Of is dat niet aan jou besteed? Nee, daar heb ik eigenlijk niet zoveel tijd voor, moet ik bekennen. Ik ben zo wel bezig met mijn hobby. Maar daarnaast werk ik ook nog. En dat gaat gewoon door. Ja, snap ik. Je zegt in de zomer ben ik vooral actief. Wat gebeurt er in de zomer als het op het gebied van markten in Venray voor jou? Voor mij, ik organiseer sinds 3 jaar de kunstmarkt in Venray. Op de tweede zondag van juli is die altijd. Ik meen dat het dit jaar 12 juli is. En daar ben ik ook druk mee in de zomer. Ik sta dan natuurlijk zelf ook met mijn kraam. Maar de hele organisatie vergt ook een hoop werk. Is dat die kunstvladder? Heet dat zo? Ja, die heet Kunstvladder, ja. En hoe ziet dat er in deze tijd uit? Want ja, je kunt natuurlijk wel aan de slag met de voorbereidingen, maar denk je dat die doorgang kan vinden? Ja, ik hoop het wel, want evenementen zijn afgelast tot 1 juni. En dan hoop ik dat het daarna ook wel allemaal op gang komt. Ik ga door met kunstenaars die zich aanmelden. Ik ontvang gewoon alle aanmeldingen en ik ga dat dan in april bekijken wat ik allemaal heb. Maar ja, het kan pas allemaal definitief worden natuurlijk als bekend is of het ook in juli allemaal door kan gaan. Dus dat is wel even spannend. Ja, maar dat is gewoon afwachten. Tot die tijd niet stilzitten en gewoon doorgaan met de voorbereiding. Ja, ben je zeker. al voorzien van kraamvulling voor de kunstvladder of kun je nog wat hulp gebruiken? Ik heb kraamvulling. Ja, ik heb kunstenaars genoeg die mee willen komen doen in de kraam. Maar qua organisatie zou het heel fijn zijn als ik daar wat hulp bij had. Want toen ik begon waren we met 3 mensen. Maar ik doe het al het tweede jaar nu alleen. En het is eigenlijk wel fijn als er iemand komt helpen. Vooral omdat het de 10e editie is dit jaar. En het zou leuk zijn als we daar iets extra leuks van kunnen maken natuurlijk. Ja, zeker. Nou, gefeliciteerd met het jubileum in ieder geval. Als Dankjewel. mensen nu zitten te kijken, er zijn natuurlijk ook mensen die nu net wat meer tijd hebben dan normaal. En die denken, ik wil wel meehelpen met de kunstvladder. Waar kunnen zij zich melden, Alice? Ze kunnen zich melden bij me op een mailadres. Het mailadres van de kunstvladder. Dat is gewoon kunstvladder@gmail.com. Dan kunnen ze een mailtje naartoe sturen of ze zoeken de pagina op. We hebben een internetpagina. Dat heet gewoon Kunstvladder. Dus Google gewoon op Kunstvladder en dan vind je het wel. En dan vind je ook mijn contactgegevens. Zo is dat. Nou, je hoort het massaal aanmelden, want alle hulp is natuurlijk welkom, zodat we in de zomer weer lekker erop uit kunnen, ons eigen centrum in en kunnen gaan genieten van een mooie kunstmarkt. Toch?
Jij hebt Ja. nog een mooie video ingezonden, zodat mensen die nu thuis zitten ook lekker aan de slag kunnen. Dat vind ik hartstikke leuk, want dat is lekker interactief. Kun je daar wat over vertellen? Ja, ik heb gezien dat veel mensen niet precies weten wat mozaïek nou inhoudt. Dus ik heb in de video proberen uit te leggen wat je allemaal kunt met mozaïek. En ja, veel mensen hebben bijvoorbeeld thuis ook al wat tegeltjes liggen of andere materialen. Je kunt er porselein in verwerken, van kopjes of schoteltjes. Dus zoek gewoon lekker wat spullen op. Pak een plankje, dat is voldoende, gewoon een plankje. Neem er wat houtlijm bij, daar kun je het mee opplakken. En ga gewoon aan de slag. En ik hoop dat die video daar een beetje bij helpt. Ja, nou dat gaan we wel hopen. Wat is er nodig, zeg je? Een plank? Een plankje, gewoon hout. Houtlijm voor op te plakken of tegenlijm. Ja. En tegeltjes en andere materialen. Die je stuk kunt slaan met een hamer of zo. En dan... Ja, ik gebruik vaak een tang. Dat laat ik ook zien in de video. Maar je kunt het ook met een hamer. Maar doe er dan wel een doek omheen. Want Dus, dan... Ja, je valt weer even weg. Ja, het is toch wel een Ja. uitdaging, zo'n internetverbinding, hè? Ja, een doek eromheen, want anders spat het natuurlijk alle kanten op. En dat is niet handig, hè? Ja. Zo is dat. Je bent er weer, Alice, geen zorgen. Nou ja, Nou. goed, zijn we ook aan het einde gekomen van deze cultuurketting. Dus ik wil jullie allemaal uitdagen. Pak de materialen erbij. Je hebt ze zojuist gehoord van Alice en in beeld gezien. En dan gaan wij jou bezighouden met deze video. Heb je het nou niet allemaal in huis? Je kunt het nog even gauw verzamelen. Want dit komt in herhaling morgen ook nog een keer. En daarna op Facebook. Dus je kunt lekker aan de slag met Alice. En zorg dat je erbij bent in de kunstladder. Alice, dankjewel voor dit moment. En heel veel plezier met het mozaïeken. En wellicht tot van de zomer. Ja, graag gedaan. Hopelijk dat dan. Laten we beginnen met een voorbeeld van een tegelmozaïek. Deze is gemaakt van allemaal glassteentjes. En deze van Italiaanse smalti en marmer. Je kunt mozaïek op een plat vlak. Maar je kunt bijvoorbeeld ook mozaïek op een bol, net als deze. Of andere vormen. Wil je zelf een keer het mozaïeken ontdekken? Dan zou je een workshop kunnen komen doen. We beginnen met de tegelmozaïek. Die wordt natuurlijk gemaakt van een gewone geglazuurde tegel, zoals we die in de keuken en de badkamer gebruiken. Hiervan maak je stukjes in allerlei vormen en die plak je dan bijvoorbeeld op een houten ondergrond, net als dit geval. Gewoon een houten plankje. Eerst snij je bijvoorbeeld reepjes met een tegelsnijder. En daarna kun je er met een speciale tang stukjes van maken. Gewone rechte. Of driehoekjes. Soms doe ik dat door het eerst voor te tekenen op de tegel. En het daarna te knippen. Hier ben ik bezig met een tapasplankje. Dat is nog lang niet af. Maar als het af is, net als dit voorbeeldje, helemaal bedekt is met stukjes, dan kun je het voegen, zodat het dan weer één geheel wordt. Dit is het glasmozaïek. Het wordt gemaakt van vooral de kleine glassteentjes, die je ook wel in de badkamer ziet. Het zijn in allerlei kleuren te krijgen. Je hebt ook glasstukken. En daarbij gebruik ik vaak glasdruppels. Dat is deze, of de millefiori. Of allerlei leuke steentjes met glitter of parelmoer. Die steentjes van 2 bij 2, die kun je ook knippen. Bijvoorbeeld in vieren. En dan krijg je een rechte vorm waar je dan lijnen van kunt leggen. Glasmozaïek is heel geschikt voor buiten, omdat het tegen de vorst kan. Ik gebruik het dan ook veel voor de tuinbollen die ik maak. Of hier dit hart waar ik nu aan bezig ben. De stukjes worden erop geplakt met tegellijm. Zo heb ik zelf heel veel geleerd tijdens het maken van dit portret. Het is de Venus van Botticelli en ik heb er een week over gedaan, maar het resultaat mag er ook wel zijn.
Heb je nog vragen? Neem gerust contact met me op.